ja, we woonden ik wel eens vet. Ja, en toen vonden we het wat vervelend dat we altijd heel lang moesten wachten op een taxi. En toen zeiden we dat we wat door op vinden. En toen kwam een keer bij zo'n mooi feestje dat we daar zitten, kwam het wonderbaarlijk idee of dat we in de kroeg zitten. Hoors we met z'n allen een SCV-wijnkeepje. En dan beginnen we die ombouwen tot een rijdende taxi. Werd we zelf eventueel naar plakken daar rijden kunnen, werd wij heen willen. Naar feestjes of wat dan ook. Ja, en zo hebben wij, dat is nou denk ik haast, ik denk dat het krijgt dus even naar de rekening mee. Ik denk dat 23, 24 jaar is dat wij een mooi kocht hebben. Ja, en zo zitten wij nog altijd bij elkaar. Dan ben ik gewoon die ben er net meer. In die zin, die ben ergens oors. Er is een stel die is uitvliegen naar Duitsland daar. Dus die zien we hier net zo vaak meer. Maar het grootste part van deze groep is nog altijd bij elkaar. Heiko is hier, die zit nu aan de bar, Jurien is hier. Henk is er op het moment. Maar even zien, dit ben ik met mijn gekke kop. Even zien, Tjitse is er nog net. Even zien, waar mis ik nou? Jurien. Johan zit hier nog net bij. Johan is er nog net bij. Doe hier een kater. Doe hier toch een kater. Dat kan ik gebeuren. En nou komt een andere band erin. Dat is Jan. Dat is mijn broer. Nou, die is er ik. Nou, op de fiets denk ik. Is dit hier, hè? Een broekje. Het is een wijn praten koe, wat voor verhaal zou die vertellen? Dat doet je rek in de wijn. Ja. Mijn Engels is net zo goed, maar wat happens in de SCV-wijn, dat... Dat steeds in de SCV. Ja, is dat Engels? Dat is good English, hè? Is het praat nooit heel anders als dat het in het verliezen weer? Nou, dit wordt wat verloren. Ja. Vast wel. Dat word ik ouder. Toch wel. Ja. Vroeger hier nog bier en typen. Ja. Ja, en nu hebben we het hoe het werk en hoe het ben. De aandeel is haar. Nou, we gaan altijd een brudder naar de feestjes staan en op een gegeven moment houden we toch maar besluiten om je eigen feest te gaan. Ja, dat weet ik wel. Dat houden we 10 en 11 weer niet in. 10 hier hebben we dat in heel veel dingen. Ja. De eerste week van de Christvakantie. Ja. Ja. Hier in het dorp. Ja, hier in het waar. Ja. Het is er feest. Dat is een feest. Wij maken nooit meer een probleem. Katbietje, daar hebben we nou wel uit de SCV wijn. Vanuit de SCV, Ja, ja. vanuit Dat ben ik maar dat ben ik qua jongensstreken. Dat tuurlijk, maar dat jij erbij. Ja, mooi hoor. Nou, ik vond dat nou niet. Doe net mee. Nee. Je bent zo netjes. Ja. Ja, of ik beweren van net of zo. Nou. Ik zo net hoor. Nee, oké. Nee. Ben kwaad zit op een planning dat we met de hele groep op naar een grote kampeerboerderij zullen. En daar ben mij en die hier bij, nou volgens mij bij geen enkel stel aanwezig. Maar ondertussen ben we al hier wat aan kant, we zijn al hier wel redelijk goed opdroegen. En ik vind het vooral heel waardevol dat we s'huis maart de ploeg nog altijd zo bij elkaar komen. Ik hoop dat we daar in de lengte van een jaar nog heel lang volhouden maken. Ja, dat is prachtig. Mooi. Dus hier is een bal mee dan. Dat is een dikke beurt.